Gisteravond hebben we op verzoek van het waterschap Maas een bijeenkomst gehad in het Catharinhof om te praten over de dijkverzwaring Maaskade Zuid. Het oorspronkelijke plan van waterschap Maas was het ophogen van de Maasmuur met ongeveer een meter. Dat wil zeggen dat dit het uitzicht wordt vanuit graven op de Maas en vanuit de Maas op graven. Ja, kijk, dijkversterking dat is op zich best wel uitdagend werk. Hè? En zeker in een bebouwde omgeving, in een historisch vestingstadje, in een historische vestingstad, is dat best wel een moeilijke opgave. Dus als waterschap vinden we het echt belangrijk ook wat bewoners vinden. En als omgevingsmanager organiseer ik ook graag met mijn collega's dit soort bijeenkomsten. Het doel van deze avond was om de mening van de bewoners van Graven op te halen aangaande hoe we het beste om kunnen gaan met het verhogen of het versterken van de kademuur. Zodat we ook kunnen ophalen wat mensen positief vinden aan een variant of wat ze negatief vinden. Of welke belangen ze hebben en die nemen we dan mee terug en die proberen we mee te nemen in de afweging. De alternatieven die gisteren door het waterschap Maas zijn besproken en aan ons zijn medegedeeld, behoren zeker tot de oplossingen waar iedereen in zich kan vinden. We hebben best veel reacties opgehaald, ik heb goed geluisterd. Er tekent zich wel een zekere oplossing af en ik denk dat we daar verder mee kunnen. Ja. We hebben verschillende varianten voor de Maaskade Zuid onderzocht. En een van die mogelijkheden is bijvoorbeeld glas. Dus dat betekent dat er dan glas bovenop de huidige muur komt. Het kan over de hele lengte. Dat zou een mooie variant zijn. Het probleem is dat we eigenlijk te weinig ruimte hebben om aan al onze doelstellingen te voldoen. En dat betekent dat je altijd in de techniek moet. Nou, en techniek is altijd maatwerk en het is per definitie heel moeilijk om over te brengen naar bewoners. Dat die kade omhoog moet, dat mogen duidelijk zijn, maar dat we dat niet met bakstenen waar je niet doorheen kunt kijken gaan doen, dat is definitief aan de kant. Ja. De kou is uit de lucht, de stenen muur komt er zeker niet en we kijken met heel veel vertrouwen naar de mogelijke oplossingen die het waterschap Maas te bieden heeft.